Klaas Dijkhoff, je kunt ook zeggen, ik neem tegen de, dat, ik doe aan symptoombestrijding. Het is helaas zo, we proberen de informatie goed, beter te regelen. Maar we kunnen ook gewoon zeggen, mensen die hun kinderen niet laten vaccineren, die. Nou ja, vult u het maar in. Mm-hmm. Niet naar de crèche bijvoorbeeld? Ja, wij overwegen die maatregelen wel. En als liberaal heb ik daar eigenlijk moeite mee dat ik er überhaupt aan moet denken. Maar de veiligheid van al onze kinderen is veel belangrijker. Dus ik denk dat je alle twee moet doen. Je moet niet alleen maar dat soort maatregelen nemen. Maar kijk, als ouders zeggen, ik breng mijn kind naar de opvang en ik weet eigenlijk niet of alle andere kinderen ingeënt zijn. Ik weet eigenlijk niet of mijn kind meer risico loopt door naar die opvang te gaan. Mm-hmm. Dat ze in ieder geval dat moeten kunnen weten. En dat een opvang ook moet kunnen zeggen, ja, je moet ingeënt zijn om hier dus daar zou je voor zijn? Ja. Maar ik ben er nog groter voorstander van dat we ophouden met het doen alsof onzin feiten zijn. En ik geloof dat Facebook nu ook bereid is actie daarop te ondernemen. Vrijheid van meningsuiting die staat boven, buiten kijf. Maar dat betekent niet dat elke mening evenveel waarde heeft. Soms is iets een feit en soms iets onzin. Mag ik toch even citeren wat een coalitiegenoot van u hierover recentelijk zei, namelijk de ChristenUnie, mm-hmm. in een debat in de Tweede Kamer. De ChristenUnie vindt het legitiem dat mensen een beroep doen op de vrijheid van godsdienst. Ons lichaam is niet van de overheid. Het is primair aan de ouders zelf om te bepalen of ze hun kinderen willen laten inenten. Die groep is er natuurlijk al langer. Moeten die dan ook verplicht hun kinderen laten inenten? Nou, uiteindelijk zou ik dat wel vinden als we onder die vaccinatiegraad zakken. Kijk, het gaat mij niet om de vrijheid van godsdienst en of je daar of dat absoluut is. Je hebt verder ook de verantwoordelijkheid in de samenleving. En niemand vindt het leuk om zijn eigen kinderen in te enten. Dat doe je niet voor de lol. Ik bedoel, het is toch een beetje verraad, hè? Want je doet allemaal vrolijk en dan jent je er een prik in. Er is niemand die ooit bij het consultatiebureau geweest is die dat leuk vindt. Maar je doet dat voor je eigen kind, maar ook voor de veiligheid van alle andere kinderen in de samenleving. Maar ik hoor je nu toch zeggen dat als, hè, als de graad zakt, ja, dat is dan een maatstaf die je aan kan passen. Maar je kan toch ook zeggen, jongens, gewoon, het is verplicht. Punt. Je moet dit gewoon doen. Ja, ik vind ook dat er geen reden is als ouder om je kind niet in te enten. Ja, maar een stapje verder? Ja, kijk, ik heb de samenleving liever dat het gewoon lukt in goed overleg zonder meteen plichten op te leggen. Maar ik sluit niet uit dat je daar ooit toe zou moeten komen als het als die veilige status niet gehaald wordt. En tot slot, wat is die grens? Is daar 95%. 95%. Ja. Als we daar permanent onder zakken, dan overweegt u ja, dan om komt, te zeggen, dan komen ziektes ook weer terug, dan krijgen ze weer ruimte. En dan zijn zelfs kinderen die wel ingeënt zijn, lopen dan toch weer risico om een ziekte te krijgen. En er wordt wel eens lacherig gedaan over mazelen. Iets als uit de strips van Lucky Luke en we weten al niet meer wat het is. Maar daar overlijden gewoon kinderen aan. En niet eens aan de andere kant van de wereld. Gewoon Frankrijk, Italië. Waar die vaccinatiegraad ook al veel langer te laag is. Oké, helder.